Toch 9 jaar cel voor moord op Joost van der Linden. Het is maandag 1 maart. Dit is Zeeland Nu. Opmerkelijke wending in rechtszaak. Leerlingen mogen vanaf vandaag weer naar school. En dit bureau zorgt dat je ze haalt. Goedenavond. Een 54-jarige man uit Almere is ruim 10 jaar na de moord op Joost van der Linden in Vlissingen tot 9 jaar cel veroordeeld. Volgens de rechtbank heeft hij van der Linden gewurgd. Opvallend is dat de aanklager van het Openbaar Ministerie 2 weken geleden nog zelf vroeg om vrijspraak omdat er geen bewijs zou zijn. Maar nu ligt er toch een vonnis van 9 jaar cel. In de avond van 11 oktober 2010 werd van der Linden doodgevonden in een huis aan de Dortmandstraat in Vlissingen. Er werden 2 verdachten aangehouden, een man en een vrouw. De vrouw was hoofdverdachte en werd vervolgd voor de moord. Maar na vele rechtszaken werd zij vrijgesproken. De man werd alleen veroordeeld tot 5 maanden cel voor het bemoeilijken van het politieonderzoek. De familie van Joost van der Linden vond het onverteerbaar dat er niemand veroordeeld was voor zijn dood. Ze diende een klacht in om vervolging van de man af te dwingen. Dat lukte. En de rechtbank ziet nu voldoende bewijs dat de mannelijke verdachte van der Linden heeft gewurgd met een USB-kabel. En bij de rechtbank in Middelburg staat Mercy Kamermans. Mercy, een bijzondere uitspraak dus. 2 weken geleden eiste het Openbaar Ministerie nog een vrijspraak. Ja, ik had het zelf ook niet helemaal zien aankomen. De officier van justitie zei 2 weken geleden dat hij er wel van overtuigd was dat Joost van der Linden door geweld om het leven was gekomen. Maar dat hij niet voldoende bewijs had om de mannelijke verdachte als dader aan te wijzen. Nou, de rechtbank denkt daar dus duidelijk anders over. Ze hechten vooral veel waarde aan belastende verklaringen die de mannelijke verdachte dus zelf heeft afgelegd vlak na de dood van Joost van der Linden. Hij zou tegen getuigen hebben gezegd dat hij iemand had omgelegd in Vlissingen. En ook uit gesprekken die afgetapt zijn, zou dat blijken. Maar hoe kan het al zijn, hè, als dat al gelijk na de dood dat er van die aftapgesprekken waren, dat dan eerst alle pijlen gericht waren op zijn vriendin, hè, de vrouwelijke verdachte? Ja, de rechtbank is er eigenlijk van overtuigd dat de man en de vrouw met z'n tweetjes een beetje een plannetje hebben bekokstoofd. Zij zou de schuld op zich opnemen. En dan zouden ze dus zeggen dat zij was aangerand door Joost van der Linden en dat ze zich moest verdedigen. Maar er is helemaal niks gebleken dat het geval zou geweest zijn. Ja, en dan is er ook nog onduidelijkheid over de doodsoorzaak. Er zijn wurgsporen, maar het zou ook een overdosis geweest kunnen zijn. Hoe ziet de rechtbank dat nu? Ja, uit onderzoek bleek inderdaad dat beide het geval zou kunnen zijn. Maar de rechtbank zegt, Joost van der Linden was de dealer van die man en die vrouw. Maar hij was zelf ook vervent harddrukgebruiker. En ze kunnen zich eigenlijk niet voorstellen dat hij een overdosis zou nemen of daaraan overleden zou zijn. Want hij was gewoon gewend om veel drugs in te nemen. Ze vinden het veel aannemelijker dat hij overleden is door wurging, waar ook sporen van zijn gevonden. Na 2,5 maand kunnen ze eindelijk weer gedeeltelijk naar school, middelbare scholieren en de mbo-leerlingen. De meeste leerlingen mogen om de dag naar school om de lessen dan fysiek te kunnen volgen. Voor veel leerlingen was het vanmorgen weer even wennen. Vroeg op, net de kleren aan en op de fiets naar school. Toch was het een fijn weerzien op het Goesse Lyceum in Goes. Ik vind het leuk om ze weer te zien na lange tijd. Ik vind het belangrijk om je sociale contacten wel gewoon goed te houden. Met corona had ik dat niet zo heel erg goed. Dus eigenlijk was je een beetje eenzaam, maar nu heb je de gezelligheid terug. Ja. Het is wel leuk om iedereen weer te zien, je vrienden en zo. Super om jullie weer te zien en echt goed om weer op school te zijn met elkaar. Eigenlijk zou je natuurlijk niet denken dat je school zou missen, maar je mist wel gewoon de docenten, mis je zelfs om gewoon even lekker een praatje te maken of in de klas gezellig te kunnen kletsen. Ik vind het vooral leuk om iedereen gewoon te zien en ook met docenten. Ja, je mist het toch wel thuis. Dus ja, ik ben echt blij dat ik weer eventjes een dagje naar school mag. Ik had de fysieke les ook wel gemist, want dat vind ik wel leuker. Maar de vrienden vond ik het helemaal leuk. De meeste middelbare scholen hebben de klassen in tweeën gedeeld. Voor leerlingen betekent dat ze de ene dag naar school komen en de andere dag nog steeds de lessen thuis volgen. Ja, het is natuurlijk jammer dat we niet gewoon fulltime naar school kunnen. Ja, het is beter dan niets, vind ik. Dus ik vind het wel goed en het virus verspreidt dan ook niet zo snel. Dus ik vind het beter dan niks. Ze duiken hier niet meteen met de neus in de boeken. Een school is meer dan alleen maar een leerinstituut.
We hebben alle leuke dingen, zoals excursies en zo, dat kon natuurlijk al allemaal niet doorgaan. Dus het is ook wel belangrijk, en dat merken we ook aan de leerlingen, horen we ook van ouders, dat ze eens eventjes de zinnen kunnen verzetten, elkaar weer zien, het ook gezellig hebben. Dus dat sociale aspect, daar leggen we nu eventjes met dat dagdeelprogramma het accent op. Nieuw bij deze heropening is het vormen van koppels die geen 1,5 meter afstand van elkaar hoeven houden. Ik vind het leuker dan het vorige, want je zit nu wel bij iemand samen. Het voelt een beetje als normaal, want je zit naast iemand en is het gewoon gezellig. Dus ik vind het wel een hele leuke regel. Mocht er toch een coronabesmetting zijn, dan moet de klas in quarantaine. De vijver aan de Benelux-straat in Sas van Gent kan niet gedempt worden, zegt burgemeester Jan Lonink. Een 6-jarig jongetje overleed afgelopen week nadat hij in de vijver terecht was gekomen. En buurtbewoners vroegen daarna in de petitie de vijver te dempen. Maar volgens Lonink kan dat niet, hoeveel begrip hij ook heeft voor het verdriet in de buurt. De vijver dient namelijk als waterberging bij grote regenbuien om wateroverlast te voorkomen. Hij gaat wel kijken of er een hek kan worden geplaatst. Vanaf vandaag is er ook een grote coronavaccinatielocatie in Studio A58 in Middelburg. En dat is naast Goes en Terneuzen nu de 3e grote priklocatie in Zeeland. Nou ja, u heeft gezien, 8 priklijnen zijn er, dus er kunnen er tot 1600 per dag mensen gevaccineerd worden. In Zierikzee komt er volgende maand nog een priklocatie bij, zodat dan 6000 Zeeuwen per dag kunnen worden ingeënt. Vandaag waren in Middelburg zorgmedewerkers en 80-plussers uitgenodigd. Hoe was het om geprikt te worden? Nou, ik vond het niet zo erg en ik vind het ook niet zo pijnlijk. En waarom laat u zich vaccineren? Omdat ik graag beschermd wil zijn. Ja. Okay. En dat ik weer mijn kinderen kan zien. Ja, dat is lang geleden? Ja, mijn dochter is een jaar geleden geweest. Ja. In Koudekerke zijn bushokjes, stoepen en transformatorhuisjes beklad met beledigende en opruiende teksten. Zo valt te lezen dat Rutte een pedo zou zijn en Hugo de Jonge een NSB'er. Op de stoep van een huisartsenpraktijk staat dat een vaccin moord is. Wat we gaan doen met die tekst, ja, die moet zo gauw mogelijk schoongemaakt worden. Het moet weg. We moeten geen troep. We willen ook geen kauwgom op de stoep. We willen geen tekst op de stoep. Er zijn camerabeelden. Ik weet niet wie het is, maar ik denk dat de persoon die het dan weet dat het nu camerabeelden zijn, dat hij zich maar aan moet geven. En dan kan hij het komen schoonmaken. De camerabeelden worden morgen aan de politie overgedragen. Iets creatiefs willen doen, zoals een boek schrijven, maar het uiteindelijk toch niet voor elkaar krijgen, omdat je het niet volhoudt. Voor mensen die dit bekend voorkomt, is er nu het Deadline Bureau klaar om in te grijpen. Als ik €1 zou krijgen voor iedereen die ik tegen ben gekomen met creatief werk, die zei, ik wou dat ik iemand had die me gewoon af en toe een schop onder de kont verkocht, dan was ik nu al wel rijk en had ik geen Deadline Bureau nodig, zeg maar. Het is in principe voor de creatieveling, maar het is ook voor de uitsteller. En het is ook voor degene die zegt van, goh, ik heb al jaren een plan om een podcastseries te maken of een blog te schrijven. En ja, het idee daarachter is dus inderdaad gewoon dat wij je een schop onder de kont geven. Dat wij je daadwerkelijk gaan bellen om je aan je eigen deadline te houden. Ja, hallo met Sunny van het Deadline Bureau. Ja, zeker. En ja, natuurlijk kunnen wij je helpen. We hadden het idee dat als we voor opdrachtgevers moeten schrijven, dan kunnen we altijd die deadlines halen. Dan schrijven we heerlijk weg. En zodra we iets voor onszelf wilden schrijven, bijvoorbeeld een kort verhaal of een gedicht of een roman, dan zaten we steeds tegen het gevoel aan te hikken dat het niet lukte. Dan was er zo'n grote ruimte dat we dachten van, oh, we kunnen het niet. Je kunt dit. Koester je droom. Schrijven is niet fijn. Waarom laat je je droom nu in de steek? Zet door. Ik ben de good cop, de goede vee. Nee, maar je kunt het echt. Bel die galeriehouder nou gewoon. En Marloes... Ja. Jij wilde een deadline. Ja, jij moet het harde werk doen. Ik bel alleen maar op. Ik geloof erin dat als je iets graag wil, maar je bent het aan het uitstellen, dan zit er iets onder of iets achter. Ben je dat knagende, teleurgestelde voelen niet gewoon kotsbeu? Dus ik geloof erin dat je dan jezelf moet confronteren en even door de ellende heen moet. Met jouw droom kun je de wereld een stukje mooier maken. En pas als je ziet waar je echt bent, dus niet morgen ga ik het doen of volgend jaar heb ik het af. Nee, waar sta je nu? Dan pas kun je eerlijk zijn en kun je echt aan de slag. Wanneer is voor jullie het Deadline Bureau een succes?
Ik denk als wij bij wijze van 10 projecten de lucht in hebben geholpen, dan mogen we beginnen met te zeggen, hey, te gek, dit werkt. Vrijwilligersorganisatie De Bende van het Strand maakt al jaren de stranden schoon op Schouwen-Duiveland. En heeft nu een eigen onderkomen in het oude jeugdhonk in Scharendijk. Dat wordt opgeknapt met hulp van mensen met een taakstraf. En het is de bedoeling om in het gebouw straks ook spullen te gaan repareren voor mensen uit de buurt. Die zijn we 2 jaar geleden begonnen met vrijwilligers. En ja, het werd een beetje een uit de hand gelopen hobby. En we zijn wat professioneler geworden. En we werken nu met Bureau Holt en diverse mensen van de reclassering elke week. En dat gaat super. Het verwezenlijken van zijn droom ging niet zonder slag of stoot, maar het is De Vries uiteindelijk gelukt. Door vol te houden, eigenwijs te wezen. Dat blijft toch een eigenwijze Rotterdammer. En ja, op een gegeven moment werd ik gebeld door Roy Klop van Leefbaar Schouwen-Duiveland. En die vertelde mij dat we een beetje subsidie konden krijgen. En we hebben het pandje gekregen en we zijn begonnen. En dit is allemaal door de mensen van de reclassering gedaan. En er zitten mensen bij die nog nooit een gipsplaatje aan hadden geraakt. Maar ja, ze begonnen eraan en ze maakten het af gewoon. En het is hartstikke leuk. Ze hebben van de gemeente €10.000 gekregen voor het opknappen van het pand, omdat ze een meerwaarde zijn voor het eiland. Doordat zij opruimen op plekken waar wij normaal gesproken niet komen. Als we naar de toekomst kijken en ook hun huidige ontwikkeling, dan zien ze dat ze ook mensen weten te betrekken die een afstand hebben tot de arbeidsmarkt of via reclassering of halt bijdragen. En dat betekent dat mensen daarin zich ook weer kunnen ontwikkelen. En dat maakt gewoon een heel sterke stichting die zich inzet voor schoon Schouwen-Duiveland. Inmiddels zijn er vanuit de reclassering 7 mensen werkzaam en die hebben het erg naar hun zin. Ik ben hier terechtgekomen via de reclassering omdat ik een werkstraf had. En ja, die heb ik netjes afgemaakt. En toen zat ik s'avonds thuis op de bank. En ik denk, weet je wat, ik ga Erik hebben of ik gewoon mag blijven als vrijwilliger. Het is de bedoeling dat het nieuwe onderkomen van het voorjaar in gebruik wordt genomen. Als het nou slecht weer is, zomers, en het regent, dan komt een werkbankje, wordt erin gebouwd. En dan gaan we een beetje meubeltjes opknappen. Of voor de buurt hier wat doen. Een kruiwagentje plakken, maakt niet uit, kosteloos. Ja. Want mensen moeten wat te doen hebben gewoon. Ja, in de studio collega Erik Holm. Erik, er lopen daar nu 7 mensen van de reclassering rond. Hè? Ze helpen met het opknappen van het jeugdhonk, maar ook al met het schoonmaken van het strand. Maar die 7, dat worden er nog meer in de toekomst, denk je? Nou ja, als het aan de bende van het strand ligt wel. Erik de Vries heeft al contact met de reclassering Zuid-Holland. Dus straks in plaats van linksaf richting op de Brouwersdam, richting Schouwen-Duiveland, gaan ze rechtsaf richting Goeree-Overflakkee om daar met mensen die daar vandaan komen alle stranden schoon te maken. Ja, ze hebben de smaak te pakken. Want ik begreep dat Erik de Vries nu ook een opleiding gaat doen tot jobcoach. Ja, grappig hè? Hij is gewoon begonnen met een uitkering. Jaren geleden begonnen als vrijwilliger met de bende van het strand. En nu een opleiding tot jobcoach. En dat doet hij om straks in de toekomst dus ook mensen te gaan begeleiden die dus via het UWV bij hem terechtkomen. Je zou eigenlijk kunnen zeggen dat de bende van het strand nu sinds korte tijd een soort reïntegratiebureau is geworden. Die mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt helpen. Nou, vind ik een mooi initiatief. Zeker weten. Dankjewel, Erik. Het was overal bewolkt in Zeeland, maar het werd vandaag gemiddeld zo'n graad of 9. Morgen meer zon en iets warmer. En dan zou je toch zeggen dat de sneeuw van 1,5 week geleden, dat die helemaal weg is. Maar kijk eens naar deze sloot in Noordwelle. Een laag sneeuw heeft daar de warme temperaturen dus doorstaan. Het komt waarschijnlijk door de enorme berg die er al lag, die zich heeft verzameld in combinatie met vorst aan de grond. 's Nachts dan en het gebrek aan fel zonlicht in deze smalle sloot. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.